Zoektocht naar Ishelle vandaag hervat. Het is donderdag 18 februari. Dit is Zeeland Nu. Slechts delen van het lichaam gevonden. Minder meldingen van misbruik. Van marktkraam tot miljoenenbedrijf. Goedenavond. De politie is vandaag opnieuw gaan zoeken bij het water waar de vermiste Ishelle van de Velde een paar dagen geleden is gevonden. De aanleiding is gruwelijk. Het stoffelijk overschot was niet compleet. Het uitwateringskanaal van Sluis naar Cadzand werd vandaag weer uitgebreid onderzocht door de politie. Afgelopen dinsdag hebben we hier gezocht naar Ishelle. Uiteindelijk hebben we restanten van stoffelijk overschot gevonden. Maar we hebben niet alles gevonden. Dus vandaar dat we nu weer aan het zoeken zijn. Inmiddels is duidelijk wat naar de vindplaats heeft geleid. Technische informatie afkomstig uit de auto van de verdachte heeft de politie op het spoor gezet om in dit gebied naar Ishelle te gaan zoeken. Wat die informatie precies is, wil de politie niet zeggen. Maar hierbij moet wel gedacht worden aan eventuele informatie die vrijkomt uit navigatiesystemen. Of als het om een modernere auto gaat, het uitlezen van een chip waarmee de locatie kan worden uitgelezen van de afgelopen weken. Vandaag werd ook bekend dat Ishelle niet al sinds haar vermissing half december hier in dit gebied ligt, maar pas sinds enkele weken. Onderzocht wordt nog wat met Ishelle is gebeurd in die weken daartussen. De 44-jarige vrouw uit Aardenburg, die verdacht wordt van de moord, heeft een ontkennende verklaring afgelegd. Het aantal meldingen van seksueel misbruik in Zeeland is het afgelopen jaar gedaald. En daar maakt het Centrum Seksueel Geweld Zeeland zich grote zorgen over. Het aantal incidenten zal niet gedaald zijn, verwacht de organisatie. Maar het is voor veel mensen moeilijk om het nu in coronatijd te kunnen melden. Eva is een van de mensen die het afgelopen jaar wel een melding deed van seksueel misbruik. Ze doet anoniem haar verhaal. Diegene is zowel lichamelijk als mentaal echt over mijn grens heen gegaan. Degene die heeft me aangeraakt en ja, dat is echt niet oké. Ik heb daar ook voornamelijk mentaal heel erg veel last van gehad daarna. Ik voelde me heel boos, heel bang vooral. En het eerste wat ik dacht was, ik wil je weg. Maar ik kon gewoon niet bewegen. Eva werd in de zomer van 2020 aangerand. Zij is een van de 69 Zeeuwen die in 2020 een melding maakten van seksueel geweld. Voor Eva was het melden een grote en moeilijke stap. Het Centrum Seksueel Geweld Zeeland denkt dat mensen het vanwege de coronamaatregelen vorig jaar extra moeilijk vonden om meldingen te doen. Stel je voor dat je nu naar een illegaal feestje bent geweest en je hebt iets meegemaakt wat niet, wat seksueel grensoverschrijdend is. Dan denk je wel 2 keer na om het te melden, omdat je iets hebt gedaan wat eigenlijk niet mocht. Je gaat niet naar de politie, want je bent bang dat je een boete krijgt. Dus dat zijn allemaal factoren die daarmee in verband staan. Ik weet goed dat ik dan de melding deed, dus dat ik opbelde en ik was zo ongelooflijk bang. En ik keek dan ook steeds zo door het raampje totdat ik lampen zag. En ik dacht, en dadelijk komt hij terug. En gaat hij het nog verder proberen? Of zo onzeker en zo bang. Je zit boven op elkaars lip en de vrouw die wordt misbruikt door de man tegen haar wil in misbruikt. En die vrouw die heeft gewoon geen centimeter ruimte, geen mogelijkheid om zelf even hulp in te schakelen, om te bellen, om hulp te roepen. Wij verwachten dat wanneer het weer wat soepeler wordt, de maatregelen, dat we dan ook meer meldingen krijgen. En dat is ook goed, want wij kunnen mensen helpen. Het Centrum Seksueel Geweld Zeeland probeert daarom met video's op sociale media en een speciale chatfunctie op de website de drempel voor het melden van seksueel misbruik te verlagen. Ik hoop dat bij wie dit overkomt, dat hij zichzelf serieus gaat nemen. Of in ieder geval naar iemand toe gaat of kan gaan bij wie hij of zij zich vertrouwd voelt. Zodat hij of zij in ieder geval zijn of haar verhaal kwijt kan. En misschien wel uiteindelijk de stap kan zetten om een melding te doen.
De inspecties en de jeugdautoriteit gaan niet akkoord met de opsplitsing van Intervents. De Zeeuwse gemeente wilde de jeugdorganisatie opheffen en verdelen over 3 andere organisaties. De beslissing vanuit Den Haag komt niet echt als een verrassing voor de gemeente. Je zou het bijna kunnen zeggen dat het al klaar lag voordat ze het rapport hadden gelezen. Daar hebben we wel mee te doen. En nou ja, dat heeft ons ook gebracht dat we de afgelopen dagen flink aan tafel hebben gezeten met het ministerie om eruit te komen. Ondanks de zware kritieken van de afgelopen maanden en de tik op de vingers van de inspectie staan de Zeeuwse gemeenten nog steeds achter hun oorspronkelijke idee om Intervents op te heffen. Maar als ik gewoon terugkijk naar het feit hoe wij dat proces hebben doorlopen, dan kan ik gewoon met een zuiver geweten hier zeggen dat wij dat proces goed hebben doorlopen. Dat we dat goed hebben afgepeld met elkaar, goed hebben gewogen met elkaar. Soms ook nog in bepaalde momenten stapjes terug gedaan hebben om echt wel te kijken van zijn we op de juiste weg. De gemeentes gaan nu in gesprek met Jeugdbescherming West om Intervents alsnog in zijn geheel over te laten nemen. Intervents zelf ziet een volledige overname ook zitten. Ik ben pissed off, laat ik het zo maar zeggen. Hans Ruijs uit Ierseke werd vorige week, net als 19 anderen, ingelood voor een bouwkavel in een nieuwbouwwijk in Ierseke. Maar de gemeente maakte een fout en loodde 2 inschrijvers niet mee. Dus moet de loting met in totaal 51 mensen opnieuw. Ik ben teleurgesteld, ik ben onmacht, het is woede. Ik had dan ook nog het grote voordeel dat ik op nummer 3 stond. Dus een kavel voor ons was er altijd goed geweest. En ja, nu ga je weer opnieuw in de tombola en je ziet wel wanneer of je eruit komt en of niet. En in mijn beleving kun je dat niet doen. Zo ga je niet met je burgers om. De gemeente erkent de fout als knullig en heeft excuses aangeboden, maar houdt vast aan een nieuwe loting om iedereen een kans te geven. Heeft u er ook last van? Vliegjes in kamerplanten. Er is een reden dat ze juist nu opduiken. Nu is er zoveel wisseling in temperatuur dat de beestjes tot leven komen, als in dat ze weer enorm gaan zoeken waar ze naartoe moeten. En ze zoeken hun heil dan in potgrond. Maar let op, zo kom je er vanaf. We noemen het hier een beetje gekscherend, maar massamoord. Wat doen we is, ik pak er eventjes wat bij. Ik heb hier een emmer met zand. Brekerszand. Je hebt een centimeter nodig om bovenop je potgrond te leggen. En daardoor kan de plant dus nog wel heel goed al zijn werk blijven doen. Heeft daar geen last van. Maar de rouwvliegjes kunnen er niet meer doorheen komen. Van marktkraam naar miljoenenbedrijf. Het is Miranda Luik uit Goes en haar man Jacco gelukt met hun webshop drogist.nl. En het bedrijf blijft groeien. Vorig jaar is de omzet, dankzij corona, meer dan verdubbeld. Het verkopen is Miranda met de paplepel ingegoten. Want haar ouders stonden vanaf haar geboorte al op de markt. Ik ben als klein kindje altijd meegegaan aan de markt, daar ook opgegroeid. En op dat moment vond ik dat zo leuk en wilde ik dat ook graag. Dus ook samen met Jacco heb ik die daar ook in meegekregen en zijn we op de markt begonnen. Waarbij zij dan eigenlijk 's ochtends, of ik met haar naar de markt ging, spulletjes uitpakken. En ik ging dan daarna naar school en haalde haar aan het einde van de dag weer op. Dus zo is het eigenlijk een beetje ontstaan. In het weekend hielp Jacco mee in de kraam en dat was voor hem een hele nieuwe ervaring. Het was zomers heel erg leuk en het is lekker weer, veel mensen. Vooral als er toeristen zijn is het lekker druk natuurlijk. Maar in de winter is het eigenlijk best wel afzien. Ja. Dus om die reden hebben we eigenlijk ook toen vrij snel besloten om een fysieke winkel te openen. Zodat we lekker altijd droog stonden. In 2001 kocht het stel de domeinnaam drogist.nl, maar dat begon 9 jaar later pas vorm te krijgen. Nu is het zo groot dat de winkels een beetje naar de achtergrond verdwijnen. Daar had Miranda in eerste instantie moeite mee. Om echt afstand te nemen van de winkel, dat heeft me wel wat maanden gekost om daar een beetje aan te wennen. Zeker omdat het hier natuurlijk veel anoniemer is. Je hebt geen klantcontact, dus je werkt op een hele andere manier. Maar inmiddels zou ik ook niet meer terug willen. 2020 was een goed jaar voor het bedrijf. De omzet is meer dan verdubbeld, maar dat bracht ook weer problemen met zich mee. Zeker toen corona net uitbrak, konden ze het aantal bestellingen amper aan. Groothandels die ons bevoorraden, die zijn ook overvallen door de enorme hoeveelheid bestellingen die zij binnenkregen. Dus alles liep uiteindelijk vast, het stokte ergens. En waar wij normaal beloven voor 9:30 besteld, is de volgende dag in huis. Ja, dat konden wij niet meer waarmaken.
Na een stressvolle periode is de rust wedergekeerd en heeft de ambitieuze Jacco slechts 1 voornemen. Verder groeien, kort gezegd. Dus zoeken naar nieuwe klanten en ons assortiment nog verder uitbreiden, zodat we echt een totaal aanbod kunnen doen op het gebied van gezondheid en beauty. Sloten maaien zonder dat er veel vissen doodgaan. Daar moet de Fish Protector voor gaan zorgen. Ontworpen door machinefabriek Herder in Middelburg. De machine jaagt vissen weg met lichtflitsen voordat er gemaaid wordt. Het systeem bestaat uit 4 knipperende lampen. 1 aan elke buitenkant en in het midden zitten er nog 2. Die lampen die knipperen op een bepaalde frequentie met een bepaalde lichtkleur. En dat zorgt er eigenlijk voor dat de vissen verjaagd worden. De Fish Protector is bedacht en ontwikkeld door een klant van Herder. De gebroeders Tolenaars uit Nieuwedijk, die al jaren gebruik maken van een maaikorf. Die heeft eigenlijk een bestaand idee van knipperende lampen, gecombineerd met onze maaikorf. Het oorspronkelijke idee van de knipperende lampen wordt ook toegepast op pomp aanzuig van bijvoorbeeld een gemaal. Om de vissen daar weg te houden. Dat idee heeft hij gecombineerd met de maaikorf en op die manier ook te voorkomen dat de vissen in de maaikorf terechtkomen en daarmee op de kant belanden. Met een prototype is er door een onafhankelijk adviesbureau onderzoek gedaan naar de effecten van deze nieuwe methode. Die hebben een visvak afgezet, meting gedaan vooraf, meting gedaan zonder het systeem en een meting gedaan met het systeem. En op basis daarvan is dus aangetoond dat er een sterke reductie is van bijvangst van vis. De reductie kan oplopen tot zo'n 60%, maar is wel afhankelijk van de locatie waar de Fish Protector wordt gebruikt. We hebben hier in Zeeland heel veel brakwater. Dan heb je andere vissoorten, andere hoeveelheden vis. Dus de test zullen we nog wel in de toekomst uit moeten breiden naar diverse omstandigheden. Volgens Melsen sluit dit nieuwe systeem naadloos aan bij de wet natuurbescherming, die sinds 2017 van kracht is en waarbij met name vissen in Nederland worden beschermd. Ecologie, flora, fauna is steeds meer belangrijk. En vanuit die optiek, ook voor de waterschappen zelf, die werken daaraan mee, die stimuleren dat. Dus daar is een heel grote markt voor. Ondanks dat het systeem nog verder in productie moet worden genomen, is Melsen positief over de toekomst van de Fish Protector. Met name de waterschappen die willen toch graag er meer van weten. Ook de aannemers die willen er graag meer van weten, omdat ze op die manier ook hun dienstverlening richting de waterschappen kunnen verbeteren. Dus veel positieve reacties tot op heden. Het leek redelijk te beginnen vandaag met wat zon, maar dat viel uiteindelijk best tegen. Het was vooral grijs en regenachtig, met daarbij een stevige wind. Vanavond wordt het snel droog en dan zou het morgen een stuk mooier moeten zijn met veel zonnige perioden. En in het weekend stijgt de temperatuur naar 15 graden. Ja, dat is wel even anders dan vorig weekend. Dit was Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.